Nieuwbuinen kan nu echt gaan uitkijken naar de start van de bouw van de nieuwbouwwijk Oosterwijk. Donderdagmiddag werd het startschot gegeven waarbij kinderen van hout hun eigen droomhuis konden maken. We doen dit omdat het is namelijk, we krijgen dus hier een nieuw dorp. En we hebben ook allemaal tekeningen gemaakt van hoe we het uit willen zien. En we mogen hier dus allemaal zoals hutten en zo bouwen. En dat kunnen we dan later misschien gaan gebruiken of zo. De kinderen bedachten het ontwerp voor hun droomhuis helemaal zelf. Al kregen ze daarbij soms wel een klein beetje hulp. Een beetje van de vader van haar en een beetje zelf bedacht. En was dat nou moeilijk om met de hele groep tot één bouwontwerp te komen? Niet echt. Dat ging best wel snel en gemakkelijk? Ja, we zijn gewoon ergens begonnen en dat is het uiteindelijk geworden. In de nieuwe wijk komen verschillende woningen. Het is daarom volgens wethouder Henk Swiep dan ook een mooie dag voor Nieuwbuinen. Er komen statuswoningen in het project, er komen huurwoningen in het project. En er komen ook vrije kavels voor levensstandige wonen. En ook gewoon voor mensen die zeggen van nou, ik wil graag een eengezinswoning bouwen. En daarmee bieden wij eigenlijk voor Nieuwbuinen, voor elk wat wils als ik het zo mag zeggen, voor wat betreft het wonen in Nieuwbuinen. En dat versterkt natuurlijk Nieuwbuinen, wordt het weer levendig van.